Directeur Lutz Jacobi van de Waardvereniging had daarom van de morgen een rode vlaggendel zetten op het strand van Haas. Nou, als je naar de visk en als je naar het voedsel, maar ik bijvoorbeeld een plant als het zeegras, dat is belabberd worden. Ja, we zoeken de wat natuurlijk als een mooie vlakte en daar genieten we van. Maar wat er onder dat wetter gebeurt, daar weten we eigenlijk vierst te min van. Het onderzoek en de maatregels die op dit stuit naam worden binnen nevens de deskundigen te fragmenteren. Er binnen nou 13 organisaties die het voer gaven op en onder het waard. En op deze wijze is het dreig om het hele ecosysteem te verbeteren. Het totale samenhang de dingen, zoals bij een bos of bij een heideveld of bij een moerasgebied of zo. Zoals van dit is het beheer, dat is voor het waddengebied gewoon nooit in samenhangen. De mat nevens de Waardvereniging met ingang van Takkemier een nieuwe beheerder ongesteld worden van het waard met voldoende yield, voer, kennis en mensen.